Nou, goeie. Goeiedag. Wat ben je al met Vlaanderen? Sorry, maar ik versta geen Fries. Dat doen we in het Nederlands. Goed zo. Waar bent u mee bezig? Het boterwater aan het liggen. Hij heeft 2 jaar op de kant gelegen en hij is zover dat hij weer kan gaan varen. Oh. Hij gaat het water in? Gaat er nu in, ja. Oké. Ja, meestal gaat ze om deze tijd eruit. Ja, maar dit is een stalen schip, dus die kan makkelijk in het water blijven. Ja, oké. Hij is wel 102 jaar oud. Oh. Dus het is nog een echte. Ja, maar u heeft hem helemaal opgeknapt. Ja. Hier 2 jaar op de kant gestaan. Maar u komt wel hier uit de buurt. Nou, ik heb een chalet bij Izicht, dus wel hier in de buurt, ja. Maar u komt zelf uit... IJmuiden. Nee. Daar kunt u toch ook mooi varen? Ja, maar hier heb je veel meer mooi water. Ja? Mijn hart ligt wel hier, ja. Jawel, hè? Ja. Hoe komt dat dan? Nou ja, ik heb vroeger altijd op een zeilschool gewerkt en met jeugd en dat heeft me altijd bezig gehouden. En nu ben ik met pensioen, dus nu kan ik mooi met hem aan de gang. Ja, bijzonder. Ja. En u zei al, het is een oud jachtje. Dit is een oude zeeschouw. Kijk, als je naar de achterkant kijkt, hij is gebouwd in Durgedam als de Enkhuizen 5. Hier gingen vroeger 3 kerels stoer bij vissen voorbij Texel. Ja. Dus dat waren echte kerels. Ja. Ja. Maar dan zat die opbouw er niet op en dan was hij nog open. En dan sliepen ze in het vooronder. Maar u moet hem nou nog waterdicht maken of zo. Nee, we zijn ervan kijken. Er staat water in en als het van buiten komt, dan gaat hij er weer uit. Want dat kan nogal rubbers liggen of zo, of dat soort dingen. Ja, ik weet niet, misschien een water invoeren de zijkant. Maar de motor, alles doet het, dus ik hoop het snel te vinden. En wat gaat u de komende tijd ermee doen? Gaat u nog echt varen binnenkort? Of, Nee. Hij gaat straks in zijn box en dan blijft hij leggen. En nog een beetje aan de binnenkant opknappen en dan... En voor het volgende seizoen is hij helemaal klaar. Ja.